Nee, oh, hond. Zo. Is hij nou van hem of is hij nou niet van hem? Weet ik niet. Ja, doe je deur open, is misschien wel handiger. Ja, daar loopt hij. Ja, inderdaad. Die is van hem. Ja. Oh. Nee, is niet van hem. Huh? Oh, oké. Oh, jeetje. Maf. Ja. Ja, hoe kan hij? Ja, kan hij eens nooit zo komen. Snel weg voordat we met een hond opgeschreven zitten. Ja. Zo hé. Gewoon daar onderdoor waarschijnlijk. Ja? Maar hij is wel... Goed van die man zeg, dat hij dat had gezien. Waarschijnlijk stopte hij daarvoor. Ja. Hetzelfde geld rekt dat beest de snelweg op. Zo.